Voor die Moeder van het jaar-Award. Die kan nog gestolen worden. De laatste week van 2019 en ik weet niet zo goed wat ik daar nu van vind. Op zich was 2019 geen slecht jaar, maar er zijn wel een paar aandachtspunten die ik meeneem naar volgend jaar. Ja, ik moet sowieso wat meer rust pakken. Wat ik het afgelopen jaar heb gedaan is iedere keer als iemand me vroeg om extra lessen in te vallen of om gaten in het rooster op te vullen of om extra te komen werken, riep ik altijd maar ja. Want ik dacht, hé, dat is fijn, dat is extra geld. Maar als je dan daartegen afzet de tijd die het me gekost heeft om die extra dingen te doen, was dat extra geld waard? Nee, want ik kwam het uiteindelijk op, wat is het, misschien 2, 3 euro per uur wat ik eraan overhield. Nou, dat is natuurlijk, ja, dat is niet de moeite waard om je voor over de kop te werken, eigenlijk, zo gezegd. Dus dat is eigenlijk mijn allergrootste doel voor het komende jaar. Meer rust pakken en wat meer gestructureerd aan de gang gaan. Goed, zover is het nog niet. We zijn nu nog lekker chaotisch bezig. De jongens zijn vandaag bij hun vader. En ik heb vandaag een vrij lange to-do-list. Ik ga eindelijk een paar vlogs bewerken. Daar heb ik een beetje mee achter. Ik ga wat dingen schrijven. En ik ga weer aan de slag met mijn eigen bedrijf. Daar heb ik ook wel heel veel zin in. Dat is eigenlijk een beetje het toetje op de rest. Als ik de rest klaar heb, dan mag ik daarmee aan de gang. En ja, ik heb er dus vanmorgen, wie vorige week gekeken heeft, die weet dat ik inmiddels een oogschaduwpalet heb van 50 euro. Ja, het nadeel van bestellen bij Ici Paris is ook altijd dat je proefmonstertjes krijgt. En meestal gebruik ik die en denk ik van nou, ik weet niet wat het allemaal, waarom dat zo duur moet zijn, want ik merkte het verschil niet. En nu had ik een proefmonstertje van een serum en daar werd ik helemaal knettergek van. Ik dacht van, deze is zo fijn. Die wil ik wel meer gebruiken, zeg maar. Dus toen heb ik even opgezocht wat die kost. En het kleinste flesje is 75 euro. Ja, kassa gaan we dus niet doen. Ja, tenzij ik over een jaar nog steeds bij de tandarts werk. En daar ook weer een cadeau wil krijgen van Ici Paris. En dan daarmee dat serum kan gaan kopen. Want anders zie ik het echt niet gebeuren. Ja, of jullie moeten nu massaal gebruik gaan maken van mijn diensten voor het komende jaar. Zij het als sportinstructeur, als schrijver of als jurist. Maar dat zie ik ook nog niet gebeuren. Maar goed, mocht het wel zijn, jullie weten me te vinden, hè. Ja, vanmorgen heb ik er dus wel opgemaakt met die oogschaduw. En aan de ene kant denk ik, ja, oké, er komt wat meer kleur af dan van dat hele goedkope palet. Maar om nou te zeggen, wow, fantastisch. Dat heb ik nog niet. Ik ben nog niet uit mijn panty gesprongen van enthousiasme. Het zijn mooie kleuren. En ja, weet je, het kan natuurlijk ook liggen aan de manier waarop ik hem opmaak. En ik kijk wel eens tutorials van beauty vloggers en zo. En die zeggen dan, nou, deze kleur doe ik hier, deze kleur doe ik hier. Maar ik heb natuurlijk eerst de basis aangebracht. Dan doe ik hier deze kleur, dan blend ik met die en die kleur. En dan doe ik dan hier. En dan hier en in mijn ooghoekje en dan hier en daar. En dan denk ik, ja, weet je, zoveel oog heb ik gewoon niet. Waar laat je het allemaal? Want als ik dat doe, die kleurtjes, dan gebruik ik minimale hoeveelheden. Dan krijg ik nog één grote... Weet je, zoals de Play-Doh vroeger, als je kinderen klein waren. Je had een potje groen en je had een potje geel. En aan het eind van de dag had je alleen maar bruin in die potjes zitten. Nou, dat is een beetje wat ik hier sta te fabriceren als ik me aan het opmaken ben. Als ik zo'n tutorial volg. Ik eindig met gewoon bruin over heel mijn ooglid. Dus ik houd bij 3, 4, nou ja, toch 4, 5 kleuren heb ik gebruikt. Oké. Misschien moet ik mijn mond houden en gewoon maar aan de slag gaan. Anyway, ik heb het nu gebruikt, dus ik zie zelf niet echt ontzettend veel verschil nog op een klein schermpje. Maar misschien wel als ik het straks op de computer bekijk. Maar goed, ik ga aan de slag, want ik zit uit mijn nek te kletsen. Maar goed, vooralsnog wel heel enthousiast over dat serum wat ik in een proefmonstertje kreeg. Maar nog niet heel enthousiast over de dure oogschaduw. Maar wat niet is, kan nog komen natuurlijk. Misschien moet ik het nieuwe jaar gewoon ook een make-up cursusje gaan doen. Iemand met verstand die me kan uitleggen hoe dat precies moet. En waar je al dat oog vandaan haalt. Anyway, ik ga aan de slag. Ik spreek jullie later. Ik heb het inmiddels echt zo ontzettend koud. Echt.
Ja, de verwarming thermostaat stond gewoon op 20. Maar de zon schijnt. Wat hartstikke fijn is natuurlijk. Maar hij schijnt aan de verkeerde kant van het huis. Dus het is 20 graden zonder dat de verwarmingen warm zijn. Dus ik heb nu van pure ellende een heel dik vest aangetrokken. En ik heb de thermostaat inmiddels geloof ik op 23 gezet. Zo van nou ja, dan wordt het in de woonkamer wel warm. Maar dan wordt het hier misschien ook een beetje warmer. Want de verwarming hier doet niks. Omdat de zon op de woonkamer staat. Dus echt, ik denk dat ik in 2020 ook ga investeren in een straalkacheltje of iets voor hier. Een straalkacheltje of een elektrisch kacheltje of iets. Want dit werkt gewoon niet. Heb ik zo'n fijne werkplek, maar kan ik eigenlijk niet zitten omdat ik gewoon zit te bevriezen. Nou goed, ik ga snel nog weer even verder bibberen. En dan als ik ga schrijven, dan ga ik dat denk ik maar gewoon beneden doen. Want damn, ik heb het koud. Nou, ik heb een bui regen op mijn kop gehad. Dus vandaar dat mijn haar zo lekker zit. Ik heb dus vandaag voor het eerst sinds de griep weer 3 lessen gegeven. En ik moet zeggen, ik voelde hem wel. Ja, ik had het idee dat het best wel goed ging. Maar al tijdens strong merkte ik, nou, dit is niet helemaal zoals ik me hoor te voelen volgens mij. Daarna kon ik wel bijkomen met body balance, lekker rekken en strekken. Die ging toch echt heel erg lekker, die les. En daarna Zumba was ook super leuk, maar ik moest wel een paar keer stoppen. Ik kreeg zelfs een melding van mijn Apple Watch dat mijn hartslag wel heel erg hoog werd ineens. Dus ja, toen moest ik heel even rustig aan doen. En toen trok dat wel weer weg. Maar ik voel me nog steeds wel dat ik denk, ja, nee, normaal voel ik me beter als ik 3 lessen gegeven heb. Ik ben ook eigenlijk blij dat ik nu niet onderweg ben naar een andere sportschool om nog een uur balance te geven. Want ja, het is kerstavond. En die sportschool ging dicht om 4 uur of om 5 uur, dat weet ik niet. Maar goed, mijn les om 6 uur gaat dan dus niet door. Dus ja, nou, wat heb ik ben ook nog naar de fysiotherapeut geweest. Die heeft weer aan mijn been getrokken en mijn rug geknakt en weet ik veel wat hij allemaal gedaan heeft. Ik leg me erbij bij neer dat hij rare dingen met me doet. Zolang die dingen helpen en dat lijkt vooralsnog wel het geval te zijn. Nu heb ik nog heel veel, wat zei hij, een verkramping in een spier in mijn lies en die moet nog even weg. En dan ben ik waarschijnlijk weer van de pijn af, maar mijn functiebereik, heet dat zo, komt in elk geval wel weer terug. En daar ben ik wel heel erg blij mee. Want ja, ik hoef toch wel wat minder trucjes te doen tijdens mijn lessen. En het is nu zo dat als ik die spier heb aangespannen en ik moet hem weer ontspannen, dat is even een dingetje. Dat wil die spier nog niet zo erg. Daar heb ik dus de last van. Maar goed, ja, we hebben oefening meegekregen. En ik hoef pas over 3 of 4 weken weer naar hem terug. Dus dat is ook een goed teken, dacht ik zo. Hij heeft hem ook niet ingetaped vandaag, mijn enkel. Want mijn enkel zit gewoon weer goed. Het gaat nu om die spanning in de spier in mijn lies. Dus ja, ik ben nu aan het koken. Ik ga rijst maken met heel veel groenten. Want de jongens zijn er niet, dus dan kan ik lekker eten wat ik wil. En hier heb ik heel veel trek in. Dus ik wacht tot de rijst kookt. En dan ga ik de rest in de pan mikken. En dan ga ik lekker eten. Ja, zin in. Ik ben moe. Maar goed, wel zin in eten. Dus, want ik heb honger. Ja. Als ik rijst kook, gooi ik er dus altijd een bouillonblokje bij. En dan meet ik niet precies af zoveel liter water en dan 1 bouillonblokje. Gewoon, ik gooi water in die pan en ik knal er 1 bouillonblokje bij. Dat doe ik als ik rijst kook en dat doe ik als ik pasta kook. En ik vraag me nu af, ben ik de enige? Zijn er meer mensen die dat doen? Behalve mijn moeder, die doet het ook, want ik heb het uiteindelijk bij haar afgekeken. Die deed het ook altijd voor zover ik weet. Ik kan me niet herinneren dat zij ooit rijst of pasta kookte zonder bouillonblokje. Maar goed, ik ben heel benieuwd. Doe je dit ook? Eten! En donderdag heb ik ook nog een beetje. Maar eerst eten! Zo, dit is eerste kerstdag. Ik sta op het punt om met mijn jongetjes naar mijn ouders te gaan. Naar mijn ouders, waar ook mijn zusje is, haar zwager en de baby. Ja, we zeggen altijd dat we gezellig naar opa en oma gaan om te gourmetten. Maar eigenlijk gaan we stiekem natuurlijk gewoon voor de baby. Ja, en voor het eten. Maar vooral voor de baby. Gaan we gauw naartoe. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Het is zaterdagavond en ik sta in de keuken. De jongetjes wilden graag pasta met groentesaus eten. Nou, helemaal prima natuurlijk. Dus hebben we daar snel de boodschappen voor gedaan. En pasta is dan echt zo'n product dat je altijd meeneemt met het idee van volgens mij is de pasta op. En dan eindig je met 100 zakken pasta in de kast. Nou, dat gebeurt mij ook altijd. Dus nu dacht ik, nou, we hebben nogal pasta, dat hoeven we niet mee te nemen. We nemen alleen de spullen voor de saus mee. Ja, en toen was dus inderdaad pasta op. Ja, en niet eens een klein beetje of zo, dat je denkt van nou 50 gram te weinig, pak het maar gewoon. Nee, echt heel erg te op. Dus nou ja, gelukkig is er nog zo'n product wat je altijd in huis hebt.
rijst. Dus we eten nu pasta met groentesaus, maar dan met rijst. Ik hoop dat het lekker is, maar ik heb geen idee. Maar ja, wat moet ik anders als alles al in de pan zit? Ik kom er dan pas achter dat het op is. Ja, zo rollen we dus. Gelukkig is het bijna het nieuwjaar en dan doet mijn brein het weer, hoop ik. Want dit staat echt helemaal nergens op. Ik ga verder met koken. Nou, op hoop van zegen. Zo, intussen probeer ik nog even snel de moeder van het jaar-Award in de wacht te slepen. Ik geef ze wafels voor de lunch. En jongens, moeder van het jaar-Award gaat naar... Misschien naar jou. Misschien. Ja. Nou, lekker dan. Wafels is niet meer genoeg. En als zij dan na 2 wafels vol zitten, heb ik ook nog wat. En daar doe ik het natuurlijk voor. Niet voor die moeder van het jaar-Award, die kan nog gestolen worden. Maar ik had zin in wafels. Ja, nee, dat is niet waar. Dat is niet waar. Als zij er geen zin in hadden gehad, had ik ze niet gemaakt. Maar goed, ik ga nu even genieten zelf. Zo, en just like that zit de laatste volle week van 2019 erop. Nou ja, ook de officieel laatste week, want het was week 52 deze week. Het is nu 29 december. Morgen zou ik al mijn nieuwe agenda kunnen gebruiken, want die week zit al in de agenda van 2020. Maar dat doe ik niet, want dat voelt raar. En dat is raar, dat weet ik. Dat ik dat raar vind. Maar goed, maakt ook allemaal niet uit. Het is zondagavond, we hebben nog lekker een weekje vakantie voor de boeg, tenminste de jongens. Ik heb zelf geen vakantie, ik moet gewoon wel weer werken deze week. Maar goed, het is dus ook de laatste keer dat dat op deze manier gebeurt. Dat is mijn goede voornemen voor het komende jaar. Maar daar kom ik ongetwijfeld nog wel vaker of uitgebreider op terug. Voor nu, dankjewel voor het kijken. Voorzichtig met vuurwerk. En tot volgend jaar. Doei!